Welkom Stenbock, het is de maand van december, gefaciliteerd met je verjaardag voor de Stenbock dat is geboren in december. Stenbock, het is goed van wekens, Stenbocks kopsmensen, Stenbocks dat hebben boodschatten energie. De 2 eerste week van de maand is de energie van boodschap. Als we gaan naar de derde week, de week van Christmas, laatste week, het is de energie van jullie Stenbocks gefaciliteerd. Stenbock in je huis, heel veel van jullie Stenbock kunnen je soulmate, heel veel van jullie Stenbock krijgen hulp van een zakenman of een rijke man. Ik zie een rijke man komen in je leven en dat ga je steunen. Ik ga je boss zie potential in sommige van jullie Stenbokken, dat ga je helpen, oké? Wij zijn de major issues en positive. Stenbock met de rekzaag, je gaat winnen. Huge win voor jullie Stenbock, oké? Goede vrienden gaat je helpen. Positive news komt over some sort of a new contractual overeenkomst of dat iemand wil samen met je, samen wonen, samen met je leven. Nieuwe liefde komt op voor Stenbock in de jaar 22. Omdat jullie gaat werken de jaar 22. Je gaat in de jaar 23, maar jullie gaat beginnen met de jaar 22. Oké? Sommige mensen, en daarom ik zeg tegen mensen, je moet niet je New Year's resolution op New Year's dag doen, omdat het werkt niet vanwege welke deel van de jaar ben je begonnen. Ben je in januari geboren, ben je een waterman of een Stenbock? Ja. Maar Stenbock mensen beginnen ze New Year's resolution voor zijn verjaardag, oké? Dus voor de week van de mensen dat gebeurt in de week van 21 tot en met 31, je begint je New Year's resolution in die tijdlijn, oké? Falsita is hier de end van some sort of a falsheid, waar een weeskaalman samen met een maakman falsify some sort of a data and informatie in some sort of overheid institution. Die is nou achtergekomen en probeert dit op te lossen. Oké? Er was heel veel chaos. Oké? En een maakman en een weeskaalman creëert heel veel chaos. Oké? Een maakvrouw, mensen recognize dat een maakvrouw is een fraud. Een maakvrouw samen met een scorpionvrouw deed iets dat was niet boven water. Dat komt even boven. We kijken de eerste week. En er is een positive nieuws. Als je bent op zoek naar liefde. Of als je hebt een vriend of een kennis. Dat je bent heel connect met. Je eindigt met deze persoon. Oké? En dit is wat gebeurt. Heel veel van jullie hebben opdirect vriend of kennis. En deze persoon is heel oprecht. Oké? Deze persoon is echt een goed, eerlijk oprecht persoon. Deze persoon laat je weten in de maand van december door een bericht of communicatie. Dat is hij of zij is verliefd op jou. Oké? Dus deze vriend is vriend of vriendinnetje zeer oprecht. En die laat je weten dat hey, ik ben echt verliefd op jou en ik wil eindelijk met jou. Oké? En de energie van de ring en de zon is in de 12 house. Dus deze persoon wil met jou gaan wonen, samenwonen. Uiteindelijk trouwen met jou. Oké? Dus heel veel van jullie, als je hebt een heel goede kennis, iemand dat je voelt heel connect met deze persoon, gaat je even laten dadelijk. Ik wil je niet kwijtraken. Ik zie ons samen en uiteindelijk komt jullie met elkaar. Jullie gaan trouwen, samenwonen, happy en gelukkig voor de rest van jullie leven. Dit is zeer positief vanwege dat de liefde is in de huis. Is zoals als deze persoon ging door een moeilijke tijd en die komt uit en die gaat zeggen en dus vanaf nu tot
volgende jaar deze tijd, oké? 1 december. En zoals het volgende jaar 1 december gaat jullie samenwonen. En het gaat echt positief uitkomen voor jullie. Jullie gaan relaties of vriendschap beëindigen. Mensen nou een eind voor een weeskalman. Mensen recognize wat een weeskalman en een maakman heeft gedaan. Een eind voor een maakvrouw. Mensen recognize dat een maakvrouw was niet goed bezig. Mensen komen achter wat een scorpion heeft gedaan. Een scorpion is nou kapot. Heel veel van jullie dat hebben verloren een project, een zaak of verloren iets van waarde. Je krijgt het terug. Oké, je krijgt het echt terug. Waar zit je geld? Geld komt terug naar jullie van soms soort van rechtszaak of uitbetalen of schade of dat soort dingen. Geld komt van werk dat je hebt gedaan in het verleden en het is nu uitbetaald. Oké. Sommige van jullie, je boss of je supervisor of iemand, kunnen verliefd raken op jullie. Sommige van jullie gaat een echt rijk zakenman ontmoeten, maar deze zakenman gaat jullie niet alleen, deze zakenman zie je potential en gaat jullie steunen in allerlei manieren, zodra je komt out on top, oké? Iemand in een corporation institution is, een huge corporation institution is, gaat jullie helpen. Zeg maar dat jullie en je kinderen zijn separate. Is zoiets als some sort of a rechtszaak concerning een kind of rond kinderen gaat goed komen. En het is zoiets als de oneerlijkheid dat is gebeurd tussen u en je kind of je kinderen wordt gebalanceerd door een overheid institution gaat nou recognize dat u en je kind was behandeld als slecht behandeld, oké? Als daar is some sort of oneerlijkheid tussen jullie Stenbockman en je vrouw, jullie Stenbockman, dat is in een relatie met een scorpion, een weeskal of die mensen zijn gestoord, zeg maar zo. Oké, dus wees voorzichtig, omdat daar is een gemeen spel waar een maag, een scorpion, heeft gedaan. En het heeft mee te maken met documentatie en mensen nou recognize wat is gebeurd. De eerste week gaat in de tweede week, dat was heel veel conflict, illusies surrounding money, a project, een zaak. Het wordt opgelost, je wordt gewonnen, Steenbok, en je komt daaruit. Goed nieuws komt dat het geld van het verleden komt terug naar jou. Die hebben een groot onderzoek gedaan met soms wat of documentatie dat mensen hebben gekregen. Die hebben grondig onderzoek gedaan en recognize how you was opgelikt door andere Steenbok. En this is good. Verandering, en het is positief verandering in je leven. Je leven, je thuis, je gaat veranderen, nieuw huis, je gaat samenwonen, happy, gelukkig. Mannen recognize dat een weeskalvrouw wil alleen je geld. Mannen gaat recognize dat een waterman aan zijn vrouw was gemeen. Een waterman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Heel veel van jullie gaat recognize some sort of a gemeen speling. Dat is gebeurd. Oké. Dus de eerste week, justice. De rechten. This is karmatic right. Teken een weeskalman in een corporation institution dat heeft documentatie en informatie gefalsificeerd. Rechten komt keihard op een tweelingman en een weeskalman over iets wat ze heeft gedaan. Vriendschap wordt beëindigd. Heel veel van jullie gaat recognize. Ik werk niet meer aan deze vriendschap. Ik ben hier klaar met deze mensen en deze situatie. Tweede week, je krijgt geld terug omdat mensen recognize wat de weeskalman en de maakman heeft gedaan. En je wordt beschermd door een oude persoon of je wordt beschermd
door iemand dat recognize dat there was some sort of a oneerlijkheid dat je leven gebracht in heel veel problemen. Moeilijkheid komt tot een eind en ik moet zeggen tegen sommige van jullie dat have moeilijkheid, dat een tweeling creëert some sort of a moeilijkheid, is omdat deze persoon is verliefd op jou, maar is zoiets als deze persoon weet niet hoe ze moet het uithalen of zo. Maar deze persoon heeft heel veel liefde voor jou, maar die creëert moeilijkheid, het komt tot een eind. So, als je hebt een tweeling op de werk dat was create moeilijkheid voor jou, dus komt tot een eind omdat die recognize that person have access to informatie dat moet nooit dat kan access. Zoals als dat person wil gewoon informatie over jou krijgen en access details en informatie dat mag niet. Geld is in de huis van nieuw contractual overeenkomst, dus als je maakt zorgen over je contract, geen zorgen. Je wordt succes omdat de waarheid over een Scorpion is nou boven water gekomen. Mensen recognize hoe gemeen een Scorpion is. Ik weet niet, het is een zus, het is je vrouw, het is je vriendin of je kindermoeder. Maar je overkomt als Scorpion en mensen nou recognize hoe gemeen een Scorpion is. En recognize een oneerlijk spelletje van een Scorpion. Werk, wanneer ik kom op de werk of some sort of sommige van jullie krijgen some sort of a new offer. Omdat sowieso sommige van jullie mensen zien je potential en ga je helpen om iets te creëren. Zakenman, het is een goed jaar voor jullie, Steenbok Zakenman. En als jullie Steenbok Zakenman leren om zaken te doen op een eerlijke manier, dan ga je veel meer verdiend, oké? Omdat zakenmensen houden van snelheid, de ondeugende dingen doen, maar dat is niet goed voor je karma, neither is het goed voor je zaak, oké? Positive alignment van energie. Heel veel mensen recognize that a Scorpion had gefalsified some sort of a communicatie en a Scorpion heeft gelegen een bedrieger. En de informatie was niet gebaseerd op feiten. Heel veel van jullie is now over some sort of a emotional situatie dat je was that it was zeer emotional. Je kan family issue, je kan situatie dat affect u, maar dit komt goed uit, oké? Heel veel van jullie gaat behind de vriendschap met mensen, omdat je recognize en weet je, this is it. Heel veel mensen have iets mee te maken met een weeskaalman. En deze weeskaalman kan een man op de workfloor of een man dat werkt in some sort of a institution, maar deze persoon is niet goed bezig en deze persoon is kapot. Oké? En dit is goed omdat dat leven op geldt voor jou, omdat die recognize some sort of a chaos dat deze persoon creëert voor sommige van jullie. Dus je kan ook een rechtszaak. Jullie gaan een rechtszaak winnen, een groot win van een rechtszaak, omdat die recognize dat iemand heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en doordat een schadevergoeding wordt uitbetalen voor jullie Steenbok, oké? Ik ken schadevergoeding, ik ken iets wat iemand heeft gedaan onterecht bij jou en dan kom een uitbetaling. Ik hou van jullie, namaste, tot de volgende keer.